Geldof is een toonaangevende Europese leverancier van geïntegreerde staaloplossingen voor de opslag, behandeling en verwerking van bulkvloeistoffen, vaste stoffen en gassen. Wij nemen hier de komende 2 weken een kijkje. Geldof bestaat dit jaar 50 jaar en gedurende die 50 jaar hebben we een hele reputatie opgebouwd in het bouwen van opslagtanks tot de volledige terminal. Ook het bouwen van pressure vessels waarin gassen opgeslagen worden of verwerkt worden. En installaties in zowel de chemie als in de voeding als in de energiesector, waarbij wij volledige dry bulk projecten opleveren bij onze klanten. Om dergelijke projecten uit te voeren zijn er verschillende mogelijkheden. Wij kunnen dat doen op basis van de specificaties, detailspecificaties van de klant. Maar het kan evengoed zijn dat we vertrekken van een wit blad. En in dat kader is het natuurlijk heel belangrijk om de creatieve geesten van onze ingenieurs te laten werken. En vandaar dat het dus zeker geen slogan hier is als we zeggen dat de mensen, de medewerkers en de kennis waar zij over beschikken, dat de belangrijkste assets zijn van ons bedrijf. Onze markten die gaan van de thuismarkt Nederland, België, Frankrijk, Duitsland, maar we zijn ook actief een stuk buiten onze thuismarkt. We zijn op vandaag actief in Roemenië, in Bulgarije, in Corsica. En ook buiten Europa zijn we actief en dat gaat dan van Marokko, Zuid-Afrika en van de Caraïben tot en met Saoedi-Arabië. Ook zijn we langs geweest bij Oil Tanking in Antwerpen en vroegen wij Michel Ruttes naar zijn ervaringen met Geldof. Wij hebben al een 37-jarige ervaring met Geldof. Wij zijn gestart in 1982 met de bouw van 2 gekoelde tanks en de bouw van 4 sferen. Nadien in 1989 de extensie met nog 4 sferen en dan in 2004 de uitbouw met de ECT-terminal. Dat zijn eigenlijk earth-covered tanks die ook Geldof gebouwd heeft. Dus we hebben hier alle pressurized storage en gekoelde stockage gebouwd met Geldof. Geldof biedt een extensieve service. Zij zorgen voor de volledige beheer van het project en de uitvoering van het project. En zij doen dat gedurende een periode van ongeveer 3 jaar. Dat is de tijd nodig om een tank te bouwen. En zij zorgen ervoor dat dat op een veilige manier gebeurt met de nodige kwaliteit. Want de tank is